ponernos en pie y We gaan vamos a even weer orar. opstaan, want we gaan weer bidden. Específicamente por esta palabra, We gaan specifiek bidden voor het woord dat Danielle gaat brengen. porque esta palabra trae cambio. Want dit woord gaat verandering brengen. La palabra siempre es especial. Het woord is altijd speciaal. Pero Dios ha dado un mensaje especial y quiero que todos recibamos. Ja, dus God heeft vandaag echt weer een speciale boodschap. En Danielle wil echt dat jullie het allemaal echt in jullie hart ontvangen. Con la unción del Espíritu Santo. Met de zalving van het Heilige Geest. Que no sea yo la que les hable, Dat het niet Danielle is die tegen jullie spreekt. sino que sea el Señor directo a sus Maar corazones. dat het God die direct in jullie harten spreekt. Padre, te damos gracias por este mensaje, God, we danken u voor het boodschap. porque tú estás aquí, Want u bent hier aanwezig. por la bendición de conocer tu palabra, Voor de zegen om uw woord te kennen. porque tu palabra Want uw woord nos hace crecer maakt ons groeien. y nos hace ser mejores. En dat maakt dat wij betere mensen worden. En el nombre de In Jesús. de naam van Jezus. Habla a cada corazón, Señor. Spreek tot elk hart. En el nombre de In de Jesús. naam van Jezus. Amen. Bueno, como algunos sabrán, la semana pasada había traído un mensaje. Vorige week had Danielle ook al een boodschap gebracht. Y ese mensaje se trataba de el gozo. En dat ging over de vreugde. Porque el gozo, muchos cristianos están perdiendo el gozo. Want heel veel christenen verliezen de vreugde. Y nosotros como iglesia debemos estar en victoria. Maar wij als kerk, wij moeten in de overwinning staan. Y yo misma he sentido mucha opresión. En Danielle heeft persoonlijk heel veel onderdrukking ervaren. Es increíble y yo sé que muchas personas también lo han pasado. En ze weet dat hier in de kerk ook mensen zijn die heel veel onderdrukking hebben ervaren. Pero tenemos un Dios que nos habla Maar we hebben gelukkig een God die tot ons spreekt. y nos levanta En con die- su palabra. Ja, die ons weer aansterkt met zijn woord. Bueno, la palabra, para poder quizás comprenderla, hay un mensaje, quizás ya está en video, ¿no? Del gozo, sobre el gozo. Ja, dus dat woord dat Danielle heeft gebracht, dat is al op de video gebracht over de vreugde. Y lo basé porque el Señor, bueno, había tenido un sueño sobre esto Dus Danielle heeft over dat thema van de vreugde ook een droom y gehad. soñaba que estaba danzando aquí en la iglesia. En ze droomde dat ze hier in de kerk aan het dansen was. Y bueno, cuando pasaba esto, las personas que estaban aquí quizás estaban sorprendidas. En de mensen die hier aanwezig waren in haar droom, die waren heel erg verbaasd. Y entre eso, bueno, nuestro hermano Jan preguntaba, pero ¿por qué danza aquí, no? Ja, en ook Jan, zeg maar, die zat hier in haar droom. Die vroeg ook van, waarom ben je aan het dansen? Y yo le decía, por el gozo. En Danielle zei, vanwege de vreugde. Y sí, era como que no, quizás no era comprensible, porque normalmente yo soy quizás más bien tranquila. Ja, misschien was het ook raar voor Jan, want ze is normaal heel rustig. Pero ese sueño era como en el espíritu, porque yo desperté y tuve este mensaje en el espíritu. Ja, dus maar ze ervaart echt dat het een boodschap is die ze in de geest heeft ontvangen via haar droom. Como si yo había perdido el gozo. Dat ze echt ervaren van, ik heb de O no lo vreugde había perdido, verloren. pero en la vida real no lo estaba En dat experimentando. in het dagelijks leven ervoer ze die vreugde niet. Y había algo que me estaba quitando el gozo. En er was iets wat haar vreugde wegnam. Pero como que si Dios me hacía entender, así es que debe de estar la iglesia. En het was alsof God tegen haar zei, zo moet de kerk zijn, vol vreugde. Con gozo. Amén. Amen. Entonces, para comprenderlo está en el otro video, pero cuando me preguntaron por esta prédica, Maar toen Linda Danielle vroeg om te preken vandaag, me dijo, quizás puedes traer el tema porque estaba bien, ¿no? ja, dus als ze zegt van misschien kan je die preek die je tijdens de Spaans-Nederlandse dienst hebt gebracht, weer opnieuw brengen over de vreugde. Porque es necesario, Want het is nodig. pero entonces yo oré al Señor Maar Danielle ging eerst weer in gebed naar de Heer. y le pregunté sobre qué quieres que hable. Dus vroeg van, nou God, wat wilt u dat ik tot de kerk spreek? Porque el gozo sí es necesario, pero yo quiero que Él me hable directo. De vreugde is misschien wel noodzakelijk, maar wat wilt u, God? Y recibí muy claro una palabra sobre el carácter. Maar God sprak echt tot haar, je moet over het karakter spreken. Entonces yo pensé, ¿cómo voy a combinar lo que Él me ha del gozo con el carácter? Maar hoe kan ik dat combineren, vreugde met het karakter? Y es muy simple. En het is heel simpel.
empecé a investigar y pensé, bueno, ¿dónde está sobre el gozo? Ja, dus ik begon te zoeken van, nou, waar staat er iets over de ¿Y vreugde? qué tiene que ver con el En wat carácter? heeft dat te maken met het karakter? Y el carácter está descrito en Gálatas. En over het karakter wordt gesproken in Galaten. Realmente habla sobre el fruto del Espíritu. Daar wordt eigenlijk gesproken over de vrucht van de Heilige Geest. Y el fruto del Espíritu es el carácter que nosotros debemos de tener. En het vrucht van de Heilige Geest spreekt over het karakter dat wij horen te hebben als christenen. Y no solamente el gozo, lógicamente. En dat is niet alleen de vreugde. Puede ser la paz, Het kan de vrede zijn, puede ser el amor. het kan de liefde zijn. Es un fruto Dat zijn allemaal vrucht van de Geest. con diferentes características. Ja, dus verschillende karakteristieken van de vrucht van de Geest. Entonces lo que yo empecé, porque yo había tenido como ansiedad, estrés, Ja, dus ze had heel veel stress en spanning, Daniela. incluso el sueño era durante las vacaciones, En de droom was gedurende haar vakantie, de zomervakantie. pero yo me sentía como que estaba aquí, pero estando en vacaciones no estaba con ese gozo o paz, Maar ook al was ze op vakantie, ook toen voelde ze geen vreugde. sin paz. Ook geen vrede. Y yo decía, pero por algo no está bien. Dus Daniela dacht, iets gaat niet goed, iets werkt niet. Y algo nos quiere robar el gozo En y la iets- paz como Ja, cristianos. en iets wil onze vrede en de vreugde als christenen ontnemen. Y hay muchas cosas. Er zijn heel veel dingen, redenen. Y cada persona lo experimenta diferente. En elk persoon ervaart het op een andere manier. Y puede ser el cansancio simplemente, Het kan zijn dat je gewoon te moe bent, dat je gewoon vermoeid bent. que tienes depresión, Of dat je estrés. depressie hebt of stress hebt. Pero para comprenderlo quiero que leamos el libro de Gálatas Maar om het te 5:22. begrijpen gaan we naar Galaten. Wat was het? Galaten 5 vers 22. 5:22. O léelo tú. Ja? Oh, ik ga gelijk in het Nederlands lezen. Dus Galaten 5 vers 22. Maar de vrucht van de geest is liefde, vreugde en vrede, geduld, vriendelijkheid en goedheid, geloof, zachtmoedigheid en zelfbeheersing. Er is geen wet die daar iets tegen heeft. Amén. Cuando nosotros venimos aquí al Señor, venimos con un carácter carnal, Ja, dus als we hier komen, komen we misschien met een vleeselijk karakter. pero el Señor nos transforma. Maar God verandert ons transformeert ons. Pero ¿cómo nosotros podemos tener un nuevo carácter Maar hoe kunnen wij een nieuw karakter hebben? con este fruto? Met dat vrucht van de Heilige Geest wat we net genoemd hebben. Entonces, ahí pensé en un texto donde dice que nosotros, o sea, que cuando el grano cae en tierra, en Juan 12:24. Ja, dus daarna moesten we denken aan een andere tekst. En dat staat in Johannes 12 vers 24. Dus Johannes 12 vers 24. Ik ga het eventjes lezen in het Nederlands gelijk. Waarachtig, ik verzeker u, als een graankorrel niet in de aarde valt en sterft, blijft het één graankorrel. Maar wanneer hij sterft, draagt hij veel vrucht. Yo no sé si ustedes lo comprenden, pero es muy claro. Yo tengo un plaatje, una foto. Ik weet niet of jullie deze tekst begrijpen, maar voor haar is het heel duidelijk de betekenis. Bueno, cuando nosotros, si usted tiene, por ejemplo, las personas que han llegado a sembrar una semilla, Dus mensen die een zaadje planten, por ejemplo Carmen, creo, bijvoorbeeld Carmen die de moestuin heeft. tiene un jardín. Cuando siembras una semilla, Wanneer je dus een zaadje plant, esa semilla tiene que morir dat zaadje moet eerst sterven, para que nazca una nueva planta. voordat er een nieuwe plant kan groeien. ¿Toch? Ja, is dat... Si siembras una planta, un grano de soya, por ejemplo, Dus bijvoorbeeld als je een sojazaadje zaait, ese grano tiene que morir para que nazca una nueva planta. dat zaadje moet eerst sterven voordat er een nieuwe plant kan groeien. Begrijpen jullie dat?
Ja? ¿Lo han comprendido? Es muy profundo. Want het gaat heel diep. Cuando nosotros tenemos que morir Wij moeten zelf a sterven nuestra vieja aan onze naturaleza oude aard para poder tener un nuevo fruto, om een nieuwe vrucht te kunnen geven. para poder disfrutar de ese fruto del Espíritu. Dus om die vruchten van de Heilige Geest ook af te geven in ons leven. En Gálatas mismo habla sobre los frutos, el fruto de la carne Dus in Galaten wordt gesproken over het vrucht van het vlees y el fruto del en het Espíritu. vrucht van de Heilige Geest. Muchos estamos luchando entre la carne y el Espíritu. En heel vaak strijden we tussen het vlees en de Heilige Geest. Jesús ya hizo una obra completa, Maar Jezus heeft al een werk volbracht. pero nosotros tenemos un alma Maar wij hebben een ziel. y con esa alma tenemos acumuladas muchas cosas. Maar in deze ziel hebben we heel veel dingen opgeslagen. Y nuestro espíritu ya está renovado, como una vez Pierre nos lo enseñó aquí. Ja, dus zoals Pierre het ook aan ons geleerd heeft, onze Heilige Geest is al helemaal nieuw. Nuestro espíritu, nuestro Onze geest. Ja. Pero el alma sigue luchando. Maar de ziel blijft strijden, blijft in strijd. Y por eso nosotros tenemos a veces esa lucha de que tenemos cosas carnales. Daarom hebben we ook gewoon last van vleeselijke dingen. Y entonces para poder tener un fruto completo, Ja, om dus echt vrucht te kunnen dragen, nuestra carne debe morir. moet ons vlees sterven. El texto de, Juan, no sé si lo pusieron en la pantalla. Juan 12:24 nos explica. Ja, dus dat vers wat we net gelezen hebben, Johannes 12 vers 24, dat legt dat uit. Dat wordt daarmee bedoeld. Y eso lo dijo Jesús. En dat heeft Jezus ook gezegd. Si el grano de trigo cae en tierra Als een tarwekool dus in de aarde valt y muere, en doodgaat, lleva mucho fruto. dan kan het heel veel vrucht dragen. Si no muere, Als het niet doodgaat, no va a llevar fruto. dan zal het geen Es vrucht muy dragen. raro, ¿eh? Dat is heel vreemd. Pero es así. Maar het is wel zo. Tiene que morir Het moet eerst para sterven vivir. om te kunnen leven. Y así es como Jesús nos vino a explicar también cuando Jesús, En zo heeft Jezus dat op ons uitgelegd ook. cuando también Jesús vino a la tierra, Dus toen Jezus op de aarde kwam, Él vino a morir kwam hij om te sterven, para vencer la muerte. om de dood te overwinnen. No sé si lo han captado, pero para vivir tienes que morir. Dus om te leven moet je sterven. Entonces tenemos aquí esa lucha muchas veces. No hemos muerto a ciertas Dus cosas. we hebben, bepaalde dingen zijn in ons nog niet gestorven. Y cuando nosotros morimos a nuestra carne En als wij sterven aan ons vlees y vivimos en el Espíritu, en we leven vanuit de geest, tenemos que permanecer en Cristo dan moeten we echt ook in Christus blijven. y estar pegados a Él. En echt dicht bij Christus blijven. Porque Jesús dijo en Juan 15:4, Want in Johannes 15 vers 4 en 5, dice, permanece. ja? Ik ga het eventjes in het Nederlands lezen. Blijf in mij, dan blijf ik in jullie. Een rank die niet aan de wijnstok blijft, kan uit zichzelf geen vrucht dragen. Zo kunnen jullie geen vrucht dragen als jullie niet in mij blijven. Ik ben de wijnstok en jullie zijn de ranken. Als iemand in mij blijft en ik in hem, zal hij veel vrucht dragen. Maar zonder mij kun je niets doen. Ya, nosotros no podemos hacer mucho sin Dios. Zonder Sin God, Christus. zonder Jezus kunnen wij niks. Tenemos que permanecer en We Él moeten in hem blijven, porque somos débiles. want wij zijn zwak. Jesús mismo dijo, la carne es débil. Het vlees is zwak, dat zei Jezus. Cuando Él le dijo a los discípulos sobre orar y ellos se cansaban, Dus bijvoorbeeld toen Jezus tegen de discipelen, toen ze de discipelen aan het bidden waren en ze vielen in slaap en Jezus ging weg om te bidden, alleen. Él quería tenerlos activos en la oración. Hij wilde dat de discipelen actief waren in het gebed. Yo creo que él ahí veía qué débil es la carne. En toen zag hij aan de discipelen hoe zwak ze eigenlijk waren hè, in het vlees. Want Pero sí, aunque Jesús estaba aquí en la tierra, hoewel Jezus hier op aarde was, Él luchaba también contra cosas porque estaba en carne. ja, maar hij streed zelf ook met dingen, want hij was in een lichaam, hij was in een vlees. Él llegó a tener cansancio, Hij werd ook moe, tristeza, hij werd ook verdrietig, pero siempre se fortalecía en el Padre. maar hij sterkte zichzelf altijd in de Heer.
Y eso es lo que nosotros necesitamos cuando estamos débiles, En dat is wat wij ook moeten doen als wij zwak zijn. fortalecernos en Él, Ons porque sterken in de Heer. yo no sé si les pasa, pero cuando estamos con problemas, Maar wanneer we problemen hebben, es como que cuando menos podemos orar. dan is het net alsof we dan minder in staat zijn om te bidden. Y entonces ahí tenemos esa lucha Dus dan hebben we die strijd y la carne empieza como que a vivir en het vlees gaat weer y helemaal el leven espíritu como que está ahí en durmiendo. de geest die slaapt. Y tiene que ser al contrario. Maar dat moet juist omgekeerd Tenemos zijn. que vencer We moeten het juist overwinnen, het vlees. con la oración Met het gebed, para poder estar firmes. om echt sterk, stevig te staan in de Heer. Es muy importante que nos despojemos, como quitar el viejo hombre. Oh ja, dus het is nodig om zeg maar, ons te ontdoen van onze oude aard, van de oude mens. Sí, nuestra vieja Onze naturaleza. oude aard. Porque también, bueno, también hay un texto sobre eso. Er is ook een tekst hierover. Efesios 4:22. Efeziërs 4, vers 22 tot en met 24. Ik zal het even lezen in het Nederlands. Door Jezus wordt duidelijk dat u uw vroegere levenswandel moet opgeven. En de oude mens, die te gronde gaat aan bedrieglijke begeerten, moet afleggen. Dat uw geest en uw denken voortdurend vernieuwd moeten worden. En dat u de nieuwe mens moet aantrekken, die naar Gods wil geschapen is, in waarachtige rechtvaardigheid en heiligheid. Ok, ya quería con estos textos poner la base de este tema, Dus dat was eigenlijk de basis voor de preek. pero quería hablar más sobre la situación real que estamos pasando como cristianos. Maar ze wil het eigenlijk nu gaan hebben over de werkelijke situatie die wij nu meemaken als christenen. Aquí nos dice como de que tenemos que tomar la decisión We moeten de beslissing nemen de quitar esa vieja dus naturaleza, om ons te ontdoen van die oude aard. ¿sí? Porque depende mucho de nosotros. Want het hangt van ons af. Aquí lo está diciendo como quitados, ¿no? Como que nosotros mismos lo Wij hagamos. moeten het zelf afdoen. Dat kan niemand voor ons doen. Porque Cristo ya hizo el trabajo por Want nosotros. Jezus Christus heeft het werk al gedaan voor Pero ons. estamos luchando Maar we zijn aan het strijden. con muchas cosas. Met heel veel Y la dingen. lucha se vuelve cada vez peor, En het lijkt net parece. alsof de strijd steeds erger wordt vandaag. Pero no nos debemos dejar ganar. Maar we moeten dat niet ons laten overwinnen. Porque aquí tenemos muchas tips, digámoslo así, que nos instruyen cómo hacerlo. Ja, dus het woord van God geeft heel veel om ons te onderwijzen hoe wij ons van die oude aard moeten ontdoen. Y bueno, una de las cosas que podemos encontrar y aprender está en Timoteos. En een van de dingen die God ons daarover onderwijst, staat in 1 Timotheus 4, 4:16. vers 16. Y una de esas cosas es, bueno, vamos, tú lo lees. ¿Lo leo? Sí. Oké, dus ik ga het even lezen. 4 vers 15. Richt je hierop, maak het je eigen, zodat voor iedereen duidelijk wordt dat je vorderingen maakt. Ya, aquí, como yo lo leo, está de que nos cuidemos de nosotros mismos. En wat daarmee wordt bedoeld is dat we goed voor onszelf zorgen. Pablo le estaba diciendo a Timoteo, cuida la doctrina, Dus Petrus zei tegen Timotheus van zorg, let op de leer, cuida de determinadas cosas, pero cuida de ti mismo. maar zorg vooral goed voor jezelf. De ti mismo, no, Ja. no que cuides a ti, pero que te cuides de ti. Oh ja, dus hoe moet ik dat zeggen? Dus zorg dat je alert bent op jezelf. Cuídate de ti mismo. Pas op jezelf. Ja, dus wees waakzaam op jezelf. Waakzaam op jezelf. Ja, es echt muy importante Dat is heel belangrijk. que cuidemos de nosotros mismos. Dus dat we waakzaam zijn op onszelf. Muchas veces cuidamos que el diablo, muchas veces cuidamos de que el diablo no nos ataque. Dus we moeten waakzaam zijn dat de duivel ons niet aanvalt. Nee, soms denken wij dat de duivel dingen doet. Oh, we denken soms dat de duivel dingen doet. Of de mensen om ons heen. Maar wij moeten
Van onszelf. Van onszelf. Ja, de nosotros mismos. Van onze... Waak over je eigen vlees. Ja, waak over je eigen vlees inderdaad. ¿Y por qué lo digo? Cuando nosotros, por ejemplo, nos descuidamos en la oración, Dus wanneer wij bijvoorbeeld niet waakzaam zijn dat we bidden, no estamos cuidando de nosotros mismos dan zijn we niet waakzaam aan het zijn. y tenemos problema de caer. En dan is er een risico dat wij vallen. Hay muchas cosas que nos ayudan a cuidarnos de nosotros mismos. Dat repeteer. Hay muchas cosas que nos ayudan a cuidarnos de nosotros mismos. Ja, dus er zijn heel veel manieren waarop we waakzaam kunnen blijven. Quiero contarles, otro día escuché a un pastor muy conocido en Latinoamérica Dus een tijdje geleden luisterde naar een preker uit Latijns-Amerika. y él contaba de que él tuvo un sueño. En hij vertelde dat hij een droom had. Y en ese sueño él estaba boxeando. Boxing. Oh, dus in die droom was hij aan het boksen. Pero la pelea era muy fuerte. En ja, het gevecht was heel erg moeilijk, heftig. Y él veía que peleaba todo el tiempo. En hij vechtte de hele tijd, dat zag hij in zijn droom. Y cuando él miró a la persona con la que peleaba, En toen hij keek naar de persoon met wie hij aan het vechten was, era él mismo. was hij het zelf. Y entonces él se despertó muy impresionado. Dus hij werd heel erg onder de indruk wakker. ¿Sabes? Algunas veces sabes que unos sueños son del espíritu, que Dios te quiere Sommige hablar algo. dromen zijn echt van de geest, dat God iets tegen je wil zeggen. Él le pregunta al Señor, ¿por qué yo tengo este sueño? Dus hij vroeg aan God, waarom heb ik deze droom? Y el Espíritu Santo le dijo, es que tú peleas contigo mismo. En toen zei de Heilige Geest, want jij vecht tegen jezelf. Y tú tienes que cuidarte de ti. En je moet waakzaam zijn. Porque el problema eres tú mismo. Want jij bent zelf het probleem. Muchas veces estás echándole la culpa a los demás. Vaak geef je de schuld aan iemand anders. Pero estás peleando con tu propia carne. Maar je bent aan het vechten met je eigen vlees. Y por eso estás luchando. En daarom ben je aan het strijden. Entonces, este es un punto importante. Dus dat is een belangrijk punt. De que nosotros perdemos esos frutos, no los perdemos, pero no disfrutamos los frutos del Espíritu, Dus, el fruto dus del we kunnen Espíritu. niet genieten van de vrucht van de Heilige Geest. Y no se manifiesta En het manifesteert zich niet. porque tenemos cosas dentro. Want we hebben dingen in ons vlees. Y a veces no las hablamos En we praten er niet over. y las estamos guardando. En we verbergen het. Y eso nos roba la paz, En dat neemt onze vrede weg. nos enferma Het maakt incluso, ons ziek, kan ons ziek maken. porque guardamos y acumulamos cosas. Want het stapelt zich allemaal op wat van binnen in ons is. Tenemos que estar conscientes de la libertad que Cristo nos ha dado. We moeten ons bewust zijn van de vrijheid die God of Christus ons heeft gegeven. Pero también tenemos que estar alertas Maar we moeten ook alert zijn con la oración. met het gebed. ¿Sí? La oración nos nutre, nos Het gebed alimenta. voedt ons. Cuando nosotros no oramos, Wanneer wij niet bidden, también nuestra carne se engrandece y dan wordt ons vlees groter nuestro espíritu baja. en de geest wordt kleiner. Al contrario. Ja, dus geest... Ja, no. Sí, okay. está bien. Ah, okay. La carne se engrandece Ja, dus het cuando... vlees wordt groter en het geest wordt kleiner. Precies. Ja. Amén. Toma ventaja. Ja, dus het vlees wordt groter en die houdt als voordeel. Y otra cosa que yo estuve en ese tiempo que pensé, ¿por qué no siento ese fruto del gozo, por ejemplo? Dus ik dacht van, waarom geniet ik niet van de vrucht van de geest van de vreugde? Y era como una cierta preocupación. En het was een zorg die zij had. Entonces le pregunté al Señor, porque sentía hasta incluso como un bloqueo en la oración. Dus ze voelde zelfs ook een blokkade om te bidden. En toen vroeg ze aan de Heer. Y yo decía, yo no sé por qué, o sea, yo oraba y sentía como hay un bloqueo. Dus ze bad, maar ze voelde gewoon een blokkade. Y en ese momento vino a mí una palabra que era resentimiento. Ja, dus toen kwam het woord wrok bij haar binnen. Y muchos estamos en el camino del Señor hace tiempo.
Dus we zitten al met z'n allen vaak op een hele lange tijd al op de weg met God, met Jezus. pero andamos con resentimientos. Maar we hebben wrok in ons hart. Quizás incluso hasta inconscientemente. Misschien zelfs onbewust. Porque siempre estamos pidiéndole, Señor, perdóname, Want we vragen heel vaak, God vergeef mij. límpiame, Maak me schoon. sáname. Genees mij. ¿Sí? Pero es más profundo, está dentro, quizás. Maar het gaat veel dieper. Entonces, son bloqueos que quedan de que recibamos, de que se manifiesten los frutos. Ja, dus wat het voorbeeld wat Daniela geeft, dat die blokkades, bijvoorbeeld zoals wrok, dat kan ervoor zorgen dat je die vruchten van de Heilige Geest dus niet manifesteert in je dagelijks leven. Otra cosa que hace que nosotros, que haya como, que no disfrutemos esos frutos es el rechazo. En iets anders wat kan blokkeren om zeg maar, de vrucht van de Heilige Geest te voelen of te ervaren of te manifesteren is de afwijzing. Y es un espíritu como muy sutil. En het is een geest die heel subtiel werkt. Y está muy apoderado en la iglesia. En dat komt heel veel voor in de kerk. Y quiere, o entre familias, Of in families juist heel veel. o aquí simplemente como hermanos. Of ja, samen met onze broeders en zusters. Y es muy fuerte En het is heel sterk como personas están luchando con hoeveel mensen zeg maar, aan het strijden zijn met afwijzing. el rechazo. Pero Dios quiere sanarnos hoy Maar God wil ons vandaag genezen daarvan. del rechazo. Van de afwijzing. Porque no tiene por qué ser más fuerte que nosotros o que el fruto del Espíritu. Ja, het mag niet sterker zijn dan de vrucht van de geest, afwijzing. Otra cosa con la que nosotros tenemos que tener cuidado es no dejando de congregarnos, ¿no? Ja, waar we ook waakzaam in moeten zijn, is dat we niet moeten nalaten samen te komen in de kerk. Nou, om dus naar de samenkomsten, naar de diensten te komen. Es importante estar juntos como hermanos. Het is echt belangrijk om samen te komen als broeders en zusters. Porque yo misma lo experimenté muchos años antes, Want Danielle heeft het zelf ervaren jaren geleden, cuando estaba muy joven. toen ze echt jong was. Yo empecé a ir poco a la iglesia Ze begon steeds minder naar de kerk te gaan. y quería ir más a las cosas del mundo. En ze wilde meer de wereldse dingen doen. Y se fue volviendo más fuerte mi gusto por el mundo. En ja, haar smaak naar de wereld werd steeds groter eigenlijk. Ze vond de dingen van de wereld steeds leuker. Y así fue creciendo hasta que me fui al mundo. Ja, en toen belandde ze echt helemaal in de wereld uiteindelijk. Y eso es una cosa que también, o sea, no la notamos, We merken het soms niet, pero es demasiado importante maar het is echt heel belangrijk congregarnos cada semana. om Mínimo. elke week minimaal 1 keer per week samen te komen. No por religiosos. Niet vanwege religie. No se trata de Het gaat religiosidad. niet om religie. Se trata de protección. Het gaat om bescherming. Protegernos a nosotros mismos. Onszelf beschermen. Porque si no, nos debilitamos. Want we kunnen echt verzwakken als we dat nalaten. Y lo que pasa es que el mundo está plagado de información, de muchas otras cosas. En in de wereld is er heel veel informatie over heel veel andere dingen te vinden. Mientras que usted está aquí recibiendo la palabra, Maar terwijl jullie hier het woord ontvangen, usted se está alimentando voed je je y está poniéndose fuerte. en word je sterk. Y eso no lo debemos perder. En dat moeten we niet verliezen. También cuando hacemos la oración, el Bitston. Maar ook als we de bidstonden doen hier in Gods huis. La oración juntos Echt samen bidden es el motor de una is de iglesia. motor van de kerk. Cuando usted oye, por ejemplo, la iglesia de Corea del Sur, Dus er is een kerk in Zuid-Korea, que es la más grande o una de las más grandes del mundo. een van de grootste in de hele wereld. La gente se congrega en la mañana, a las 5 de la mañana, Daar komen ze echt 5 uur 's ochtends samen in 4 de de la kerk. mañana, a En 4 orar. uur 's nachts, alleen maar om te bidden. Y son parqueaderos grandes, En het zijn hele grote plekken, parkeerplaatsen, llenos de autos, vol met auto's. de todas las personas, miles. Echt duizenden personen komen daar samen. Om samen te bidden. Is echt heel belangrijk. ¿Por qué son esas iglesias grandes? Waarom zijn die kerken zo groot? ¿Por qué son poderosas? Waarom zijn ze zo krachtig en machtig? Porque están activos en el espíritu. Omdat ze actief zijn, de mensen zijn actief in de geest. No se trata de estar en religión. Het gaat niet over om religieus te Porque zijn. como decía ahora Lía,
Want zoals Lia zei vanochtend, Niet moet, mag. het moet niet, het mag. Mag. Y es importante para nosotros. En het is echt belangrijk voor ons. Otras cosas que también debemos cuidar, Waar we ook nog waakzaam op moeten zijn, porque los frutos también nos los puede robar las malas compañías. ook de slechte vrienden, slechte relaties kunnen ons van God Yo verwijderen. no sé si algunos han experimentado, pero las malas compañías corrompen muchas veces las buenas Ja, costumbres. dus slecht gezelschap kan echt je goede gewoonte echt corrumperen. Hay muchas cosas que el enemigo puede estar usando En er zijn heel veel manieren waarop de vijand dingen kan gebruiken para robar el gozo de la iglesia, om de vreugde van de kerk weg te nemen, para robar la paz, om de vrede weg te nemen, para robar el amor. om de liefde weg te nemen Y otra cosa, la unidad, en de eenheid in de kerk, la unidad en el espíritu. de eenheid in de geest. Yo creo que es importante que si usted no está de acuerdo en algo en la iglesia, Ik denk dat het belangrijk is dat als u ergens niet mee eens bent in de kerk, que ore, dat jullie gaan bidden, que hable con amor dat jullie praten met liefde sobre soluciones, Over sobre oplossingen. posibles soluciones. over mogelijke oplossingen. No es necesario venir a quitar la unidad con malas maneras, malas formas. Ja, dus het is niet goed om de eenheid te verbreken door slechte manieren van gedrag. O con, hay muchas formas que podemos dañar la unidad. Er zijn heel veel dingen die om de eenheid in de geest kapot kunnen maken. A veces que quizás no estamos de acuerdo con alguien, Misschien zijn we het niet eens met iemand, pero lo podemos hablar. maar we kunnen erover praten. No es necesario dañar una amistad, Het is niet noodzakelijk om een vriendschap te beschadigen, porque somos como una familia. want we zijn een familie. Amén. Hay otras cosas que también que son sutiles Er zijn ook andere dingen die heel subtiel werken y que también nos pueden dañar y no lo sabemos. die ons kunnen beschadigen zonder dat we het zelf in de gaten hebben. O algunos lo saben, pero Misschien no. weten sommigen het wel. Y es traer cosas a la casa que son contaminadas, Er is bijvoorbeeld dingen mee naar huis nemen die eigenlijk niet goed zijn. Hè? cosas con, sí, por ejemplo, cosas con ocultismo. Ya otras veces se ha Occulte hablado aquí sobre eso. voorwerpen bijvoorbeeld. Por ejemplo, un libro de ocultismo, Of een boek over het occultisme. cualquier objeto Elk voorwerp que esté como en contra de las cosas de dat Dios, tegen de dingen van God is, debemos de sacarlo. moeten we uit ons huis Son verwijderen. cosas que también están trayendo contaminación a nuestra casa. Ja, dat vervuilt ook ons huis. Y nosotros a veces estamos luchando Soms zijn we aan het strijden porque no sabemos la raíz en omdat we niet weten wat de wortel is. de qué cosas están robándonos ese fruto, ¿no? Ja, dus wat rooft die vrucht van de geest in ons? Porque de todas formas yo creo que muchos aquí han experimentado, ¿no? No tengo paz, no tengo... Je zult het vast wel meegemaakt hebben dat je geen vrede of geen vreugde voelt. O que tienen, muchos que tienen Of depresión. dat je depressie ervaart. Y allá también quiero ir a ese punto de la depresión. En ik wil ook naar dat punt van de depressie. La depresión es algo que nos, como iglesia, también hay personas en la iglesia que tienen depresión, Er zijn mensen in de kerk die depressie hebben. incluso ministros, Zelfs mensen die dienen, dus voorgangers. porque lo he escuchado últimamente en las noticias muy Dat heeft fuerte. Danielle de laatste tijd heel veel gehoord in het nieuws. Y claro, la depresión es una enfermedad, se Dus dice, ze zeggen dat depressie een ziekte is. pero yo tuve una experiencia muy rara el año pasado. Maar vorig jaar had Danielle een hele rare ervaring. Bueno, también empezó con, tuve un sueño. Ze had een droom. Y en el sueño veía, alguien me decía, ves las personas que están allí tienen depresión. En in de droom zei er een stem tegen haar van zie je die mensen hebben allemaal depressie. Y habían unos que querían incluso suicidarse. En er waren ook mensen in die droom die willen zelfmoord plegen. Y entonces me dijo, pero tú la puedes ayudar. Maar die stem zei, maar jij kunt ze helpen. Y yo pensé, ¿yo cómo? Maar ik, hoe dan? Yo estaba con Elisa en el Ze was sueño, met Elisa in de droom. y yo solo miraba y estaba alerta. En ze was aan het kijken en ze was heel alert. Y en ese momento llegó, y
cayó alguien, se tiró. En op dat moment sprong iemand naar beneden con la intención de om suicidarse. zelfmoord te plegen. Y lo único que a mí se me ocurrió en el sueño, En het enige wat bij haar opkwam in de droom, ir a orar por esa persona, Was- a pesar de que supuestamente se había suicidado. ja, dus om te bidden voor die persoon die net zelfmoord had gepleegd. Pero ya esto es como un sueño, una visión, pero para mí es, después lo comprendí un poco más. En ja, dus het is dan een droom, maar daarna begreep ze wat de droom betekende. Porque cuando oré por esa persona, toch vino a la vida. O Toen sea, ze begon te bidden voor die persoon, kwam die persoon tot leven. y lo importante que es estar alerta con nuestro entorno, En hoe con los, belangrijk is om alert te zijn op con onze los omgeving. hijos, con la Met de kinderen, familia, met familieleden, con la depresión, wanneer het gaat om depressie. porque está muy fuerte. Het is heel sterk aanwezig, de depressie, in onze maatschappij. Cuando yo desperté del sueño, que yo me quedé feliz porque pude hacer algo por esa persona que se suicidó. Toen ze wakker werd van de droom, was ze blij, want ze had toch iets kunnen doen voor degene die zelfmoord wilde plegen. Pero bueno, gracias a Dios no lo he visto en la vida real, pero es como una alerta espiritual. Ja, dankzij God heeft ze gelukkig nooit zoiets echt in het echt meegemaakt. Pero es una alerta. Maar het is wel een waarschuwing. Una alerta para estar atentos, Een waarschuwing om alert te zijn dus. para orar, Om te bidden, para mirar. om je heen te kijken. Porque después yo misma caí en una depresión. Want daarna viel ze zelf in een depressie. Y fue una experiencia muy rara. En het was een hele vreemde ervaring. Y duró 2 semanas. Una semana, más o menos Het una duurde ongeveer semana. 1 week. Angelique comentó la vez pasada sobre nuestra experiencia. Ja, dus tijdens de Spaans-Nederlandse dienst hebben we hier al een keer over gedeeld. Y bueno, eso fue meses después, entonces, ¿no? Unos meses después pasó, después del sueño. Ja, dat was dus maanden daarna die droom, kreeg zij die depressie. Y lo raro fue que yo entré, es como si entras en un sitio oscuro. En je komt echt in een zwart gat als je in een depressie Un diep komt. pedal, In een diep dal. ya. Y yo parecía que yo no veía salida en el momento, En op dat moment zag ze ook echt helemaal geen uitweg. pero yo oraba, En ze bad. yo esperaba la respuesta de Dios. En ze verwachtte dat God een antwoord Y zou geven. parecía que ni mis oraciones eran escuchadas, En het leek erop alsof zelfs haar gebeden niet werden verhoord. pero de pronto recibo en mi espíritu Maar opeens ontving ze in haar geest que Angelique también estaba en lo dat ik mismo, ook weer in een depressie was. en la madrugada. Dat was 's nachts. Y yo le mandé un audio, yo creo que le mandé un audio. Ja, dus toen stuurde ze mij een bericht, zeg maar, met zo'n spraakbericht. Y yo sentía, ella no vamos a permitir que esto pase. Ja, dus zij voelde echt van nee, wij gaan er niet toestaan dat we in de depressie zitten. Porque era muy oscuro la Want het situación. was heel donker. Y bueno, con la oración, Met het gebed, a mí personalmente, el Señor, porque yo le decía, ¿cuál es la razón? want ze vroeg echt, God, wat is de reden van deze depressie? Y yo supuestamente he perdonado las cosas que me han pasado hasta en mi pasado, En zij dacht dat ze echt iedereen had vergeven, ook allerlei dingen van haar verleden. pero no sé por qué me decía que el perdón. Maar ze ontving echt van vergeving. Entonces yo tenía que hacer como una lista Dus zij moest echt een lijst maken sobre a quién perdonar. over wie ze allemaal moest Espíritu vergeven. Santo, ayúdame. Dus ze vroeg, Heilige Geest, laat mij zien wie ik moet vergeven. ¿Quién tengo que perdonar? Y de verdad me venían lágrimas, yo recordaba cosas, Ja. parecía que todo venía a mi mente. En ze begon echt heel erg te huilen en er kwamen allerlei dingen in haar herinnering. Y no entiendo por qué, porque yo supuestamente había perdonado. En ze begreep het niet, want ze dacht echt dat ze iedereen en alles had vergeven. Y en tal caso que fue una experiencia de que a mí me enseñó En dat heeft haar geleerd, deze ervaring, de que la falta de perdón dat het gebrek aan vergeving es una puerta abierta een open deur is a la depresión. voor depressie. También hay otras cosas como las que ya he nombrado. Er zijn andere dingen die ze al eerder heeft genoemd. El rechazo también es una puerta abierta. Ook afwijzing is een open deur. Y
Y hay muchas cosas más que quizás se me han olvidado, En er zijn nog meer dingen die ze waarschijnlijk misschien is vergeten te noemen. pero nosotros podemos actuar. Maar wij kunnen handelen. Gracias a Dios tenemos la palabra. Dankzij God hebben wij het woord. Gracias a Dios tenemos al Espíritu Santo. We hebben de Heilige Geest. Cuando yo experimenté eso, Toen ze dit ervaarden, die depressie, era tan fuerte het was zo sterk que yo decía, ¿para qué estoy aquí? dat ze dacht van waarom ben ik in hemelsnaam hier op aarde? Y yo no sé, era un sentir muy horrible que Ja. no quiero recordarlo. Ja, het was zo'n vreselijke ervaring dat ze het niet eens wil herinneren. Y incluso sentía, si yo no estuviese aquí, Ze dacht ook van als ik hier niet was, es mejor para los demás. is beter voor de rest van de mensen. Es mejor incluso para los seres cercanos. ¿Cómo yo podía pensar esto? En ze dacht van hoe kon ik dat nou denken? Want ze heeft toch een man en kinderen, ze heeft een familie. Yo no lo entiendo, Ik begrijp het niet. pero era muy fuerte. Maar het was dus heel erg sterk, die depressie. Y después, o sea, como pasó más o menos una semana, después estuvimos en oración Dus die week waren we samen aan het bidden y eso pasó rápido. en het ging heel snel weer weg. Pero yo pensé, cuando una persona experimenta esto, Wanneer een mens dus dit ervaart, o sea, ahora puedo comprender por qué muchas personas se quitan la vida. ja, dus nu begrijpt ze waarom er echt mensen zijn die zelfmoord plegen. Porque yo tuve un pequeño parte de ese sentir, pude experimentarlo. Want zij heeft zelf kunnen ervaren hoe dat voelt, dat je gewoon het gevoel hebt dat je, ja, om gewoon weg te gaan uit het leven. Y bueno, gracias al Señor que Él no permite porque Él está con nosotros. Maar God heeft het gelukkig niet toegestaan, want Hij is met ons Y Él nos levanta. en Hij sterkt ons. Y bueno, entonces, gracias a su palabra, Dankzij het woord van God aquí estamos, zijn we hier, en pie. hè, staande. Y lo que el Señor me ha mostrado es que la lucha es con muchos cristianos, En wat God daar heeft geopenbaard is dat echt de strijd voor veel christenen, más de lo que se imaginan. ja, dat er veel christenen hier strijd mee hebben. Meer dan wat je denkt. Sí, y está muy sutil En het is heel subtiel y muchas personas no hablan. en heel veel mensen zeggen het niet. Vertellen Muchas het niet. personas están ahí en su depresión, Mensen zitten maar in een depressie, muchas personas están en soledad mensen zijn eenzaam y están aguantando, en ze verduren het maar. pero tenemos que despertar como iglesia Maar we moeten echt wakker worden als kerk y no dejarnos vencer, en dit niet ons laten overwinnen. porque lo que el enemigo quiere Want, es want, que nos descuidemos want wat de vijand wil is dat wij niet waakzaam zijn. y él hacer su trabajo, Hè, en dat de vijand zijn werk kan doen met ons. pero no lo va a lograr. Maar dat zal niet gelukken. Gracias a Dios en él somos más que vencedores. Hè, in Christus zijn we meer dan Y estamos overwinnaars. fuertes. We zijn sterk. Y ese gozo En die vreugde, con el que yo soñé que estaba aquí en la iglesia, en die vreugde waarover ze gedroomd heeft als ze hier aan het dansen was in de kerk, es lo que Dios quiere. dat is wat God wil. Dios quiere que recuperemos el gozo God wil dat wij onze vreugde herstellen. y el amor. En de liefde. Otra de las cosas que nos quita es la falta de amor. Dus het gebrek aan liefde, dat is ook iets wat de vrucht van de geest wegneemt. No lo podemos permitir Dat kunnen we niet toestaan, que el amor que Dios nos ha dat dado de liefde die God ons heeft gegeven, lo dejemos corromper dat we het laten corromperen por las ofensas. door de beledigingen die mensen tegen ons doen. Mientras estemos en este mundo, Zolang we hier in de wereld zijn, nos van a ofender. gaan mensen ons beledigen. Mientras estemos en este mundo, Zolang we in deze wereld zijn, nos vamos a encontrar cosas que no estamos de acuerdo. komen we dingen tegen waar we niet mee eens zijn. Pero tenemos que tener ese amor de Dios muy fuerte Maar we moeten die liefde van God sterk in ons houden. y no dejarlo apagar, En niet het laten doven. no dejarlo vencer, En niet het laten overwinnen. porque está en nosotros, Want die liefde is in nos ons. pertenece. Het hoort bij ons als christenen. Y bueno, el amor cubrirá multitud de faltas. Ja, en de liefde bedekt ook alle gebreken. Hay muchas personas que tienen problemas con perdonar, Er zijn heel veel mensen die hebben echt moeite om te vergeven. pero lo hacen como, dejémoslo así. Ze hebben zoiets van, oh, laat maar. Yo perdoné. Ik heb al vergeven. Pero realmente tienes que escudriñarte profundamente. Maar je moet echt graven in je hart.
Echt heel goed kijken in Y je hay hart. cosas que nosotros quizás son pequeñas, Misschien zijn het kleine dingetjes, pero se van acumulando. maar ze kunnen het allemaal accumuleren in je hart. Y también hay cosas que pueden ser muy grandes, Maar er kunnen ook hele grote dingen muy zijn, pesadas, hele zware dingen, pero que Dios nos enseña a que las perdonemos. maar dat God ons kan helpen om te vergeven. Y bueno, yo había traído, tengo un video Danielle heeft een video sobre el perdón over de vergeving. y quiero que, lo veamos unos minuticos. En we gaan er een paar minuutjes naar kijken. Y es sobre algo muy fuerte que pasa, quizás no sé si es muy fuerte para algunas personas, y creo que es conocido para otros, pero quiero que lo veamos como para que nos refresque. Ja, het is echt een moeilijke, pittige video. Moeilijke situatie. Sí, pero quiero que si hay personas que pueden perdonar cosas tan graves, Maar als er mensen zulke ernstige dingen kunnen vergeven, quisiera que hoy pienses, dan wil ik dat jullie vandaag denken, yo también puedo ik perdonar. kan ook vergeven. ¿Sí? Y bueno, quiero que veamos este video 3 minutos. Dus we gaan even 3 minuutjes naar deze video kijken. On November 5th, 2003, all doubt of Ridgway's guilt was erased. He pleaded guilty to the murders of 48 women. He'd made a deal to cooperate with the prosecution to provide more information on his victims and the whereabouts of their remains. In doing so, he avoided a trial and possible death penalty. Mr. Ridgway, how do you plead to the charge of aggravated murder in the first degree as charged in count 1 for the death of Wendy Lee Caulfield? Guilty. How do you plead to the charge of aggravated murder in the first degree as charged in count 2? Guilty. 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 It's like he didn't have any remorse at all for what he had done. You know, he'd killed so many people, he didn't remember who they were, what they looked like. I just couldn't believe that somebody could kill all those people and not remember them. Neither could the angry relatives of his victims, who were invited to speak in court when Ridgway was sentenced to life without parole on December 18, 2003. You had said your memory, when it comes to all of the women you took, was gone. Our memory is not. In your words, you said that they didn't mean anything to you, but she meant everything to us. She was a mother, she was a wife, she was a sister, and we miss her. Gary Ridgway sat there stone-faced as victims' relatives damned him and mocked him. He's an animal. I wish for him to have a long, suffering, cruel death. He's gonna go to hell, and that's where he belongs. But then the emotionless facade finally cracked when the father of one of his victims appeared to surprise him with a dose of human kindness. Mr. Ridgway, there are people here that hate you. I'm not one of them. You've made it difficult to live up to what I believe, and that is what God says to do, and that's to forgive. You are forgiven, sir. Bueno, vemos que este hombre había pasado cosas terribles, o había hecho cosas terribles. Dus deze man heeft echt vreselijke dingen gedaan. Y lógicamente la gente del mundo Dus de mensen van de wereld, logischerwijs, estaba muy enojada. waren heel boos. Las familias de las víctimas. De familie van de slachtoffers. Pero creo que este último hombre, Deze laatste man, el cual perdió creo que su hija, die zijn dochter heeft verloren. él viene con misericordia, ¿no? Hij komt echt met barmhartigheid en vergeving.
diciéndole que lo perdonaba. Hij zei echt dat hij hem vergaf. Claro, Dios le pidió que lo perdonara. God had hem gevraagd om te vergeven. Porque eso solo viene de Dios. Want dat komt alleen maar van God, dat vergeven. Ese tipo de perdón en nuestra carne. Dit soort vergeving, dat kunnen we in ons vlees niet. No podemos. Si nosotros con pequeñas cosas, terwijl wij met kleine dingetjes nos sentimos heridos. Wij ons gekwetst voelen. Imagínese Stel je una voor, situación así. Zo'n situatie. Y una situación así, en zo'n situatie, o una situación pequeña, of een kleine situatie, no importa la ofensa, het maakt niet uit wat voor belediging of overtreding, cuán grande o cuán pequeña, het maakt niet uit hoe klein of hoe groot, debemos decidir, es una we decisión. moeten beslissen om te vergeven. No es un sentimiento. Het is geen gevoel. Yo creo que ese padre no sentía. Die man, die vader, die voelde het niet, de vergeving. No muy fácil, oh ja, yo te perdono. Hij dacht er niet makkelijk over van, ook vergeef je wel. Yo creo que Dios le dio la fuerza. God heeft die man de kracht gegeven. El carácter. Het karakter gegeven. Para perdonar. Om te kunnen vergeven. Nosotros también lo podemos. En wij kunnen dat ook. Y así nos liberamos. En zo zetten we onszelf vrij. Como iglesia, als kerk, necesitamos estar libres. Als kerk moeten wij vrij zijn. Libres. Vrij. Queremos que Dios use la iglesia, queremos que Dios nos use. Wij willen dat God ons gebruikt, wij willen dat God de kerk gebruikt. Queremos experimentar todo el fruto del Espíritu. Wij willen de vrucht van de Heilige Geest manifesteren. Tenemos que liberarnos de muchas maar dan cosas. moeten we ons vrijmaken, vrijzetten van heel veel dingen. Y cuidar de nosotros. En waakzaam zijn op onszelf. Amen. Amen. Dios es bueno. God is goed. Y yo creo que estamos aquí para decidir cambiar. En we zijn hier om te beslissen, om te veranderen. Con la palabra. Met het woord. Y con las decisiones que vamos a tomar. En met de beslissingen die we gaan nemen. Iglesia, en we gaan nu bidden voor de hele kerk. En general. In het algemeen. Y si tiene dificultad con perdonar. En als je het moeilijk vindt om te vergeven. Si se siente que está con rechazo. Se siente rechazado. Of als je je afgewezen voelt. Siente que hay cosas que no han cambiado. Of er zijn dingen in je die nog niet veranderd zijn. Este es el momento. Dan is dit het moment. Vamos a orar en acuerdo. We gaan gezamenlijk in één geest bidden. En unidad. In eenheid. Por una limpieza espiritual en voor een geestelijke reiniging van deze kerk. En nuestra familia. In onze families. In onze omgeving. Amen. Amen. Vamos a limpiar nuestro corazón. We gaan onze hart reinigen. Dios viene por una iglesia sin mancha y sin arrugas. Want God komt voor een kerk zonder vlekken, zonder rimpels, letterlijk gezegd. Amen. Vamos a orar en unidad y no sé si al final, bueno, van a orar personas por los que necesiten oración. Ja, dus we gaan nu in eenheid bidden. Dus, sí. En daarna kan er nog gebed achteraf plaatsvinden, persoonlijk. En el nombre de Jesús. Quisiera como pedir, no sé si podemos unir nuestras manos y orar en unidad, como proclamando unidad en esta iglesia. Ja, dus of we in een kring gaan staan en onze handen vasthouden en dat we in eenheid gaan bidden. Amen. No sé, coge a tu persona, la persona que tienes al lado. Vamos a proclamar que las cadenas se rompen. We gaan proclameren dat de ketenen verbroken zijn. Las cadenas de odio. De ketenen van haat. De rencor. Van wrok. De tristeza. Van verdriet. De rechazo. Van afwijzing. Todo lo que hemos nombrado en el nombre de Jesús Padre. Alles wat we genoemd hebben in de naam van Jezus Vader. De orar, ore. Als jullie je hart voelen om te bidden, hardop, bid dan gewoon. En el nombre de Jesús Padre. In de naam van Jezus Venimos Vader. con tu iglesia. We komen met uw kerk. Somos tu iglesia. We zijn uw kerk. Somos tu pueblo. We zijn uw volk. Tú quieres una iglesia limpia. U wilt een schone kerk. Una iglesia pura. Een zuivere kerk. Y sobre todo una iglesia fuerte. En zo vooral een sterke kerk. Cuando nuestra carne muera. Wanneer ons vlees sterft. Tu espíritu va tomar más vida, más fuerza. Dan zal uw geest sterker worden.
Tu espíritu está ya en nosotros. Uw geest is al in ons. Ya tiene el poder. Ja, we hebben al de macht en de En el kracht. nombre de Jesús. In de naam van Jezus. Padre, te ponemos la iglesia Gods We House. zetten Gods huis als kerk voor uw troon. Proclamamos tu espíritu en We nosotros. proclameren uw geest in ons. Tu espíritu en nuestras vidas. Uw geest in ons leven. Que el espíritu es el que gobierna. Dat uw geest regeert, Vader, in de naam van Jezus. En el nombre de Jesús. Que esta es una iglesia fructífera. Dat dit een kerk is die vrucht draagt. El fruto de tu espíritu está en Het nosotros. vrucht van de Heilige Geest is in ons. El gozo. De vreugde. Activamos ese gozo We que ha perdido activeren die mucho. vreugde op dit moment in de naam van Jezus. Pidiendo perdón We vragen vergeving por los obstáculos voor de obstakels que hemos puesto nosotros die wij mismos. zelf in ons leven hebben gezet. En el nombre de In de naam Jesús. van Jezus. Límpianos, Señor. Maak ons schoon, Limpia Heer. nuestros Maak corazones. onze harten schoon, Vader. Limpia y rompe toda cadena. En verbreek alle ketenen in ons Toda leven. dureza. Alle verharding in ons hart. En el nombre de Verbreek het in de Jesús. naam van La Jezus. dureza de nuestros De corazones. verharding van ons hart, La verbreek het. frialdad. De kilte in ons hart. La De indiferencia. onverschilligheid. En el nombre In de de naam van Jesús. Jezus, we verbreken het. Proclamamos We libertad. proclameren vrijheid. Esta es una iglesia victoriosa. Dit is een kerk die overwint, die in overwinning staat. Donde somos fructíferos. Daar waar we vrucht dragen, El fruto de tu het espíritu vrucht van uw está en Heilige Geest nosotros. is in ons. La paz, De el amor, vrede, de el liefde, gozo. de vreugde. Y eso es lo que gobierna nuestro En dat carácter. is wat onze karakter Nuestro regeert. carácter está basado en ese espíritu, en ese fruto. Onze kerk, ons karakter, heeft die vrucht. En el nombre In de de naam van Jesús. Jezus. Gracias, Señor, porque nos vamos renovados. Dank u wel, Vader, want wij gaan hier vernieuwd weg. En el nombre In de de naam van Jesús. Jezus. Somos nueva We criatura zijn en nieuwe Cristo. schepping in Christus. En el nombre In de de naam Jesús. van Gracias Jezus. por la victoria. Dank u wel voor de overwinning, Heer. Amen. Amen. Wil er iemand bidden? Iets in de geest? Halleluja, Heer. Heer, ik dank u, Heer, voor uw grote liefde, Heer. Heer Jezus, ik dank u, Heer, dat u de hele weg gegaan bent, Heer, Amen. aan het kruis. Dank. Heer, want, Heer, dingen hier op aarde, Heer, zijn soms zo groot, Heer, dat wij vanuit onszelf, Heer, niet kunnen. Heer, maar u heeft het laten zien, Heer, dat u alles hebt gegeven. En u heeft het uitgeroepen, Heer. Het is volbracht. Amen. Heer, en daarom moeten wij ook zeggen, uw werk erkennen, Heer, want het is volbracht, Heer. Amen. Heer, u bent gestorven, Heer, voor alle zonden op aarde. Heer, en bij u is meer liefde, Heer, dan dat er zonde en duisternis op aarde is. Amen. Heer, alles is overwonnen, Heer, aan het kruis. En ik dank u daarvoor. En ik dank u, Heer, dat u ons ook de kracht geeft en de liefde geeft, vooral de grotere liefde geeft, Heer, om uw weg te gaan. En ik prijs u daarvoor, Jezus. Ik eer u daarvoor. Halleluja. Amen.